Little things that you do make me glad I'm in love with you. Little things that you say make me glad that I feel this way. U zult wel trots zijn met deze 25e editie. Ja, we zijn heel trots met deze 25e editie. Omdat de mensen vinden het leuk. En je ziet het ook gelijk dat er al ontzettend veel publiek loopt. You know I love those little things in my ear that you say. Heeft u al veel foto's gemaakt? Ja, ik zit al een aardige score. Wat vindt u er mooi aan? Ja, alles. Alles. Het is leuk om te zien. En het is knap dat het zo gebouwd wordt. En met de huidige elektronica kan men heel veel namaken. Het lijken net echte vrachtwagens, toch? Ja, en het geluid is ook heel mooi. Ik maak zeilschepen uit de 16e, 17e, 18e eeuw. Maar het moeten altijd zeilschepen zijn en liefst houten schepen, want ik bouw het liefst in hout. En vanaf tekening. Ik heb er een schip staan waar ik 6 jaar aan gebouwd heb. Dus alles is handgemaakt, zelfs de zeilen worden handgenaaid door mij. Niet iedere vrouw gelooft dat. Waar deze hobby vandaan komt, weet ik zelf niet, want ik heb geen enkele maritieme verbintenis. En in mijn familie vragen ze dit nog af, waarom ik dat graag doe. Is uw vrouw jaloers op uw naaitechnieken of valt het mee? Nee, maar daar blijft het bij zeilen naaien. Ze geeft mij geen ander naaiwerk. Ik verzamelde dus eerst autootjes. Toen ben ik met de reclamekaravaan begonnen. En ja, dan koop je af en toe zo'n ploegleiderswagentje. En ja, dan kom je automatisch een beetje bij die rennertjes terecht. Dat zijn er ruim 200. En het is wel zo bijzonder. Omdat je eigenlijk in Nederland weinig of totaal niet ziet. Ik heb dan 2 jaar geleden gestaan bij Neeltje Jans met de Tour de France. Vorig jaar kreeg ik ook nog een verzoek om tijdens de Tour de France met de uitzending van de NOS om daar ook spulletjes neer te zetten. Maar die wou ze meenemen naar Frankrijk en daar ben ik dus niet op ingegaan. Dat vond ik een beetje te riskant, want er zijn toch wagentjes bij die zijn vrij kostbaar. Alles bij elkaar zijn er een kleine 140 stands en verenigingen. Als men binnenkomt ziet men nostalgie modelbouw. En de deelnemers die anders de eerste keer gestaan hebben, verenigingen of particulieren, die hebben allemaal een certificaatje en dat kunnen de mensen zien van dit was de eerste deelnemer. Plus hebben we een aantal nieuwe modelbanen erin, dus dat zijn kleine baantjes. En waar ik mee trots ben, is gewoon dat wij dus een heel klein stukje module laten zien hoe vroeger station Schravenpolder is. Dat is vlak bij ons, waar het dus nu de SGB rijdt. We hebben geprobeerd Schravenpolder na te maken met oog voor veel details. Er zijn al zoveel banen waar meters worden gemaakt en waar treinen rijden. Onze treinen kunnen ook rijden, maar wij vinden details ook heel belangrijk. Verklaart iemand u wel eens voor gek dat u dit doet? Ja, zeker wel. Altijd. Treintjes spelen, maar wij doen helemaal niet met treintjes spelen. Wij zijn aan het proberen de werkelijkheid na te bouwen in een kleine schaal, in 1/87. Nou moet u me toch eens uitleggen wat er zo leuk is aan het besturen van een kleine tank. Ik zal het je heel simpel uit kunnen leggen, want zoals je nu voel je dat hij ondertussen water spuit. En Op mijn been. haar been. Dus ja, dat is het leuke. En het maakt niet uit hoe oud je bent. Of je nou 16 bent of 50, dat maakt niet uit. Dat blijft altijd leuk. Vroeger was het uitje van onze club de landmachtdagen, de open dagen en de landmachtdagen. Ja, die zijn niet meer. En dus dat dat er niet meer is, is dit het evenement van het jaar. En nu bent u er en... Volop genieten. Genieten, genieten, genieten. Wat maakt het nou leuk voor u om dit te organiseren? Met het publiek omgaan en vooral met je deelnemers omgaan. Iedereen kent u hier ook, hè? Ja, iedereen kent me gewoon zo. Ja, dat is zo. En in de stad is het ook zo. Ja, dan kennen mensen me ook allemaal zo op dat gebied van modelbouw. Dus ja, dan duurt het wel eens een keer wat langer dan ik thuis ben om boodschappen te doen.